dit is echt zelfbouw. Dat kan niet anders. Wat is dit nou? Categorie enthousiasme, medewerker van het jaar. Ja, toch een of ander bedrijf. Peter Kloot. Niet te verwarren met Kloot, de zanger van het Songfestival. Electric Cars, zak. Ja, hij heeft er dus niks mee. Hey, kom zo eens op tv, Mitch. Kijk, hallo. Het is ook heel veel. Maar, nou moeten we Peter zien te vinden. Peter! Peter! Ja, misschien wel hier in de hoek. Nee. Kost hij ook geen naam? De brandblusser. Of de brandweerkraan. Zou je dat iets voor Peter zien? Nee, dat is het smalweg hoor. Wie woont toch? Mark. Een Mark? Ja. Ah ja. Ja. Met z'n water, we gaan het gewoon bij de familie Lenders vragen. Was de cameraman. Cameraman kwijt. Hebben we al even niet meer gehad, hè, zo'n zoektocht. Nee, dat is wel spannend. Ja. Al dus Sherlock Smeets. Ja, familie Lenders. Oh, hallo. Hallo. Mag ik iets vragen? Ja, vraag me maar. Vragen kost niks. Oh, gelukkig, want ik heb geen geld bij me. Daar staat ik- dat zwarte busje wat daar staat, hè? Ja? Weet u waar die meneer woont, waar dat busje van is? Welke busje? Dat hele leuke zwarte busje wat daar staat. Oh, wat dat zit u dan even... Weet u waar die meneer Ja, ik woont? weet het, zeker weet ik. Ja? Peter Ja, heet hij. die bedoelt u, die. Die zwarte busje, Die, ja, dat zwarte oké. busje. Ja. Gianna Ciupo scrivi. Geloofde is dat. Moment. Ja, Ciupo, daar zie je. Doe dit. Ja, deze. Komt toe, loopt u maar even. Ja, dat zijn mijn ouders, moest even vragen. ah, uw ouders. Ja, dat zijn ouders. Moest even vragen. Dus, dat is die. Woning 7. Oké. Nummer 7. Nummer 7. Ja. Nu ik u toch... Hallo, ik ben Hallo, Bas. ik ben Hallo. Anton. Anton. Ja. Wij zijn van de Limburgse televisie. Ja, dat weet ik. Ja, ik zie Oh, u dat. kent het programma? Ja, zeker ken ik het programma, ja. Oh. Ja, En nou ja, dan weet u ook dat wij rijden altijd rond door de provincie. weet ik. En weet ik. ja, het zijn allemaal toevallige ontmoetingen. Ja. En u bent net bij uw ouders op bezoek Ja, geweest. Ja, dat klopt, ja. En doet u een beetje mantelzorgen voor uw ouders? Ja, een beetje, zeker, ja, zeker. Ze zijn 87 en 85, dus moet het even toch mantelzorg is even af en toe dagelijks komen, even kijken hoe is het met hun en zo. Ja. Gaat het goed of moeten ze wat hebben of zo? Ja, Want ze hebben vroeger altijd voor u gezorgd. ja zeker, hè? dat zeg ik ook. Ja. Ze zeggen hoeft dat niet. Ik zeg toen ik klein was hebben jullie dat. Ik kan nooit vergeten wat jullie voor mij gedaan hebben, dus nooit ik doe terug voor jullie. Dus Ja. ja, dat is normaal. Ja. Ja, maar soms, niet soms, veel mensen vergeten dat. Kijk. En zeggen, ik ben nog groot, ik heb ouders niet nodig. Of dat ze maar lastig vinden. Want Ja, ze dat hebben zeggen- geen tijd. En... Ja, dat zeggen ze, ja, nu even niet. Of ja, nu moet ik daar en moet ik daar. En word ik gebeld. En, zij, telefonisch kunnen zij niet Uh-huh. bereiken mij zoals vroeger. Ja. Vroeger die vasttelefoon is fijn als zij mij kunnen zien. En is anders als ik bel of stuur ik een bericht dan als ik kom. Als ik kom naar ouders toe, kan ik ook voelen. Kijk, ik krijg gevoel, mijn ouders, oh, het gaat goed. Oh, dat is niet goed. Kijk mensen, sociale leven is fijn, maar niet altijd. Waarom? We verliezen contact meer, geen communicatie. Ja.
Alleen via sociale media. Ja. Of WhatsAppjes en zo. Ja, maar ja, dat is ook, fijne verjaardag. Is dat niet fijn zo even praten? Ja, zeker. Dan even via telefoon, even bellen en ik kijk naar de telefoon, ik zie niemand van die andere kant. U heeft de boterhammetjes... Ja, heb ik boterham. Want u gaat nou werken? Nee, vandaag heb ik vrij. Dus, Oké. En u woont hier in de buurt? Ja, ik woon hier in Berg. Ja. Oh, ook in Berg? Ja, ook. Ja, ja. Heeft u dat bewust gedaan? In hetzelfde dorpje, dicht bij papa en mama wonen? Ja, zeker. Zeker. Zeker, hier is fijn en rustige woningen. Ja. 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 En een dorpje met voorzieningen nog, hè? Er is Zeker, een supermarkt. zeker, alles. Supermarkt, kerk, gezondheidscentrum, dus Ja. je hebt alles bij aan de school. Basisschool is hier, dus ja, alles. Ja, voor uw ouders is dat dan ook ideaal om Zeker. centraal te wonen? Zeker, ook. Kijk, die leeftijd, als ze ziek worden, zo dichtbij. Dus Ja. je hoeft niet te lopen, dus je hoeft niet te wachten dat je wordt gebracht ergens kan lopen. Dus ja, geen 100 meter vanaf woning. Ja. Ja. Mag ik vragen wat voor werk u doet? Ik ben van security, beveiliging. Oh, oké. Ja, Oh, winkelcentra's en zo, winkelbeveiliger, de winkelsurveillant. Maar dat is dan ook vaak in de avonduren en 's s'nachts en zo? Zeker, nee, geen nachtdiensten. Er zijn alleen avonduren, er zijn weekenden, dat wel, maar geen nachtdiensten. Als je winkelsurveillant bent, dat betekent dat je alleen in winkelcentra of winkels aanwezig. Dus, als die winkels gaat open, dan ben je aanwezig tot sluiting van die winkels. Ah, oké. Dus die winkels sluiten, of winkelcentra zijn tot 10 uur open. Je sluit winkelcentra en ga je naar huis. Dus geen nachtdiensten. Dus u bent iemand die goed... Yes, ja. Heb ik Brusselse Poort gewerkt. Oh ja. En dan Maastricht, Entrede Maastricht. Dan heb ik dan ook in Makadebeek gewerkt. Het Loonheerlen, Outlet, Roermond. Zo. Is het leuk werk? Zeker. Ja? Alleen moet je goed kunnen omgaan met mensen. Oh, maar dat kunt u? Als je dat niet kan, moet je niet beginnen. Nee. Je moet eerst leren luisteren en dan praten. Niet praten en luisteren. En moet je ook geduld hebben. Je moet mensen soms tot rust brengen. Ze zijn onrustig. Ze willen wat meer zeggen dan jij verwacht. Blijf maar even stil, luister. Als die tegenpartij ziet dat je rustig bent, dan wordt hij zeker ook zelf rustig. Dan gaat hij niks meer. Ook als hij een beetje meer agressief is geworden, dan wordt hij rustig. Ja. Ik had het niet beter kunnen samenvatten, want zo zou ik het ook doen namelijk. En zo werkt dat in Ja, dit maar- programma ook. Je moet naar mensen luisteren. Ja, moet je luisteren. Ja, als je niet luistert, dan hoor je... Kijk, hoe weet ik wat die andere denkt? Waarom is die als ik doe mijn werk en ik kijk, iemand heeft gestolen, iemand maakt problemen. Waarom heeft hij dat? Dat is die andere kant van de persoon. Waarom heeft hij dat gedaan? Het is niet mijn werk, mijn probleem. Ga je niet te diep graven waar je niet mag graven. Ja. Dus luister. Dan gaat hij, als je luistert, je hoeft niks te vragen. Mensen vertellen alles. Ja. En als je wilt iemand meenemen, als die wat doet, verkeerd, doe maar niet mensen vastpakken. Kijk, ik loop nu even weg. En spreek ik. En loopt hij mee. Dat is automatisch bij mensen. Als je klopt, loopt die mensen achter me aan. En zij luisteren. En vaak is het zo dat als je naar mensen luistert en je geeft hen de ruimte, dan gaan zij vertellen. Zeker, ja. Als je constant praat, dan geeft die andere persoon geen ruimte voor iets te zeggen. Dan zegt nou is het nu saai en dan loop ik weg. Ja. En mensen willen ook af en toe aandacht. Ze willen wat kwijt. Ja. En ik kan niet kwijt en loop ik dan weg. Oh, ik kan wel kwijt en dan blijf ik in gesprek. U zou mijn werk ook kunnen doen. Nee, dat meen ik. Ja, Ja, meent u bent iemand die luistert. Oké, ja, U, is goed. u bent- Ik wens jullie nog een fijne Nee, dag, wacht. jongens. Heel even, één dingetje nog. Roekoe. Oh, Roekoe. Mag ik vragen waar uw roots liggen? Waar bent u geboren? Ja, ik kom vanuit Kroatië. Kroatië. Yes.
Ja, dus ik ben uit de oorlog gevlucht. Oh, Dus ik heb oorlog meegemaakt. 1994 ben ik gevlucht hier naartoe en ik ben bijna 32 jaar hier. is dat iets waar u nog over kunt en wilt vertellen? Of is dat een trauma? Dat is trauma. Dat is, soms mensen willen zelf niet luisteren. Dat is te zwaar geweest en als je in één dag alles kwijtraakt, dan doet het wel pijn. Maar, en dan, dat is dan de laatste vraag of opmerking die ik wil maken. U weet wat het is om vrij te zijn, Zeker. uiteindelijk. Daarom En dat kan hier. geniet ik van leven. Daarom als ik zelf werk en ik zie wat die mensen doen, zeg ik, we weten niet wat leven is. Waardering van leven. Wij hebben leven, maar wij waarderen die leven niet. Ja.